We gotta keep it up. And all has to good to go. Ready? Ready, Apple? So sorry. Wait! What are we doing? Wow! Awesome! Nog een keer gaat harder. Er is een weather advisory notice van extreme weather, dus extreem sneeuw. Vandaar dat iedereen dan vroeg terug moet, want het wordt heel erg gevaarlijk en heel veel sneeuw. Al die mensen van de mountain komen dan naar beneden, verplicht. En dan moet iedereen naar hun hotel. Niet zo prettig. We gaan nog in de village. We gaan in de village, want je mag wel even in de village blijven, want het is dicht van het hotel, dichtbij. Dus kom maar nu. 1, 2. Zo, we zijn bij de Four Seasons Ski Concierge. Hier kom je om je apparatuur uit te doen. En ze hebben lekker warme koffie, thee, coco, soep, koekjes, complimentary natuurlijk. En van hier gaan wij dan die shuttle nemen terug naar de resort. Neem coco even warm op te warmen. I'm gonna take the cookies, okay? Nou, cookies hier. En we hebben lekker gegeten, lekker gedronken, lekker een koekje gehad. Ik heb een soort thee met melk hier. Wat voor thee was het weer? Chaya tea met melk. Even weer proeven. Rappeltje ready om te gaan? Thank you. Bye guys. Ready? So you just go straight down here and it'll be right there on your right. Okay. So all the way at the end of the road, okay? Okay, All thank right, you. Guys, have a great night. You too. Bye-bye. Hi. How did you do today, sir? Fine. Fantastic. After you? We underwrite because clients listen to Colorado Radio. Back to the hotel then? Yes. Absolutely. You all have fun today? Yes, we went in the gondola. But we were told that the coaster would be open, but it wasn't. Oh yeah, I'm sure it was the amount of snow we got today. Yeah, I guess. The adventure coaster is usually open even on snow days, but today was different. We got destroyed with snow today. It was awesome. Did you have fun up there? Yeah, we did. It must have been crazy in Midvale with all the snow in your face. Sorry, Chuck, do you copy that? I have Mr. Takusin about to check out. If you could pull up his car. Thank you very much. Thank you very much. Well, did you enjoy your time in Vail? Yes, we're coming back for sure. When were we expecting you? Well, next year. Next year we're here for sure. Next winter? Next winter, but yes. more towards the end of December, probably. Oh, that's a good idea. I Then would it's over, recommend right? coming in the summer as well. Summer? She would But love there's it. no snow There's in no the summer. there's no snow, but we have lots of hiking, Adventure Ridge, and all those fun activities.
more for children. If you're not skiing, you can go fishing, kayaking, things like that. Great. And all these mountains change color, and it is beautiful, gorgeous in the summer. All right, Mr. Takusin, I believe your vehicle is on its way up. Oh, the vehicle is here. Oh. Stand by for shuttle. Wow, from one door to the next. How easy is that? All set, Mr. Takusin. Thank you. So we gaan s'mores maken. Dus marshmallow, chocolate, Cake. Wat hebben we hier? Chocolate? Zet een chocolate van me nou. Goed opletten, Apple. Wat ga je maken? Wat moet jullie van jou? We hebben chocolate, we hebben slagroom en we hebben marshmallows. Lukt het maar? Ben jij ook aan hot chocolate? Hi guys, goedenavond vanuit Colorado. De lobby van Four Seasons. De hele buitenlobby om het zo te zeggen. We zijn moe, het was lekker. We hebben niet alles kunnen filmen natuurlijk, want ik had die waterproof house thuis gelaten. We gaan nu even bij het vuur zitten. Even bijkomen, even lekker warm worden. Hey Appeltje! Hoe is het vuur, ma? Maar het is Het is heet, hè? Moet je je handje zetten. Kijk, mama gaat je wijzen. Dat is zo doen. Zo, zie je? Hier, zo. Dat doe je weer zo. En weer zo een beetje. Maar we zetten het niet erin hoor. Ga je kleuren hier? Thank you. Wie bellen jullie nou? Kijk, goed daar. Dag Nanny. Hey. Daar is Ik mis je hoor. mooi, Nanny. Het is zo lekker koud hier. Ik zou je hele avond kolonie. Jammer. Kijk Nanny, we zitten voor het vuur. Hey Nanny. Wat van die kerstbomen toch? Ik heb je geappt. Nanny, ik weet niet als ik die kerstboomlamp heb uitgemaakt. Ga je voor me kijken wanneer je gaat starten? wel lekker, Nanny. Dat lekker hè, morgen. Is goed Nanny, morgen. Ik mis mijn Nanny hoor. Mis je er ook? Ik voel me echt als een prins. Echt als een prins hier. Alles wordt voor je gedaan. Ze helpt me echt met alles. Zelfs als je gaat skiën of zo, worden je schoenen voor je gedragen. Je komt zitten, een bank wordt voor je gezet. Drinken wordt voor je gehaald. Alles wordt voor je gedaan. Wat een service. Heerlijk, echt een prins. Een kleine spoiled princess hier. We just arrived en de kleurtjes zijn al gezet voor haar. Wat je maakt het water warm, no? Daar is het zwembad. En daar is het dus heet, gekookt water, kokend water. En daar is de mountain, dat kan je s'avonds niet zo goed zien, maar dit alles is dus de berg. Daar waren we dus vandaag. En nu zitten we hier in de lobby. We zouden gaan slapen, maar ik lustte echt soep. Dus we zijn beland in een soort hoe noem je dit? Een western-achtige hele oude village. Trouwens, we blijven in een village. Maar alles is zo... Hoe noem je dit hier, dit hout hier? Ja, zelf gemaakt. Om toch een lekkere soep hier te komen eten. Oh, die soep is er al. The French recipe right up. Should I Perfect. catch up with the fries? No, No. nothing at all. She doesn't eat anything on them. Laat me die soep zien. Voor mij is chicken tortilla soep. Oeh, looks awesome. En ik lustte echt met tomato soep. Die is er hier. Hey, maar ze hebben bogito vergeten. Wat heb jij besteld? Patatje alleen. Patatje alleen. Anyways, onze late night snack. En dan gaan we zo weer vertrekken. Smakelijk eten, Jean. Smakelijk eten.
te meedoen, hè? A lot of fries, hè? Go ahead. Snel. We zijn er al. We hebben lekker gegeten en we gaan nu slapen, ja? Welcome back. How was dinner? Ah, perfect. Good. See you later. Thanks, hè. Kom maar. Heb je slaap? Welcome back, sweet. Get a good night rest. You too. Dat was het dan weer voor deze vlog, deze wintervlog. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Bye bye.